theater doen. Bier drinken. Het is A4. De Christ stiert vader door. In Noordoost-Friesland is elke in de kleerva. Zocht in deze video wat er al je in uw regio rond deze tijd baart. En ik kan al één dingetje verklappen. Een hielsoort. We kwamen hier krakt langs met de auto en we jedden wat een liedbietje geloerd. En volgens mij komt dat hierenwij. We moeten even zien, want volgens mij is het hele volle gezelligheid. Die klinken zo. Waar ben ik nou beland? Op Hiltje Moorden, hè? Op Hiltje mooi worden nou, ja. Dat is juist wel mooi hier is, of nee? Wat is dit? Wat voor hut is dit? Ja jongen, dit is een bedenksel van de buurt. Ja, met je allen, dat is brainstormen. Hoe gezellig is het hier? Wat voor sfeer heb je hem in deze iglo-hut? Nou, heel gezellig. We hebben hier van de week een bingo gewoon met de buren. Weer hartstikke leuk. Nou, de bandjes zijn erbij. Nou, een drankje, een hapje. En wat muziek, hè? Maar hoe je net. Feestdagen! Ho, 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 ho! Merry Christmas and a Happy New Year! Hallo? Hoi. Waarom ben je als pinguïn verklaard? Ja, dat jet weer de thema. Ja, Wat ziet er leuk uit? dankjewel. Toen ben ik heel leuk verklaard. Wat had je voor pakje, jongen? Een pinguïnpak, Ja. omdat het een iglo is en daar ben je pinguïns zien. De gekste pinguïn van onze Danny Kleine. Hier is het. Zie je wat erop? Hier gaat het feestje nog wel even strop. Handjes omlaag. Last Christmas, gave you my heart, but the very next day, gave it away. This year, tell me En we gaan straks met de kerstbus. Het ziet er maar goed uit hier. We zullen straks de Kriesbus in, de Kriesbus van Westergeest. Heb je er al hier een beetje zin in? De hele Westergeest die hebben we terug en dan zien we alle lichtjes. En die ben je zelf ook in Westergeest en het is elke jongen heel raak. Er komen honderden auto's terug door binnen. Dat is een hele grote belangstelling. Overal wij. Beste buschauffeur, ik wil jou net te volle storen, maar hoe is het om in deze bus te rijden? Ja, prachtig, een hele ervaring hebben. En nou, mooi voor het dorpje, dat mensen van alles wat zien. De mensen hadden een prachtig werk verdienen. Zelf versiering maken voor de stritten. En dat is geweldig. Voor zo'n het dorpje, ik vind het prachtig. Om deze twee gasten even naar aflevering. En dan kunnen we nog wel even naar ons zien. Als je het leuk vindt. En dan kunnen we vaak leuk. Het is een beetje krap, maar dat maakt het niet uit. We vinden het heerlijk smoekza. Maar je nou. Ja, fantastisch. Waarom heb je ervoor gekozen om een Kriesbus hier in Westergeest de rieden te laten? Nou, dat is per toeval kwam. Het busje had ik kocht met Hiltje, die zit bij mij in de feestcommissie. En we hebben broek met dwarsfeest het hier. En nou, toen we het Sinterklaas zijn, van mij het Sinterklaasbus gegaan. Nou, dat hebben we die enthousiast zijn van. Waarom bouwen we net om het Kriesbus? En gaan er een Kristoer mee rijden. Al die gezellige mensen. Dus ze gaan. En nou mijn senioren, wat vinden de meesten ervan? Nou, ik ben het, maar ze vregen.
Jannik, ik rijd hier in de wedstrijd, het is hier ook beren gezellig. Dat je moet zien, iedereen is hier verkleed. Je naast me zit bijvoorbeeld een cadeautje. Hoi! Hey, de wedstrijd is ook mooi versierd, of net? Jazeker, hartstikke mooi. Ja. Nou, laten we er een beeldje zien. Als je nieuw prijs hebt, dan komen we weg. Ja? Nou, dat hoop ik. Ja, dat hoop ik. Nou, we hebben alle pijlen en alles wat er rondhangt, hebben we alle zelf gemaakt. Helaas is er ook wat van de verlichting stonden. Oh. We hebben zacht te reanimeren, maar het lukte net. Helaas, het is net oors. Dus we gaan die maar wat we hebben. Maar het is gewoon alleen nog al dat we er binnen is heel gezellig. Maar kan je me vertellen waar we hier zitten? We staan hier op de Birken in de wedstrijd. Eerlijk voor de prijs? We gaan dit hier net voor de prijs, hè, want we missen de kriesbeem dit hier. De kriesbeem is overleden en dat is jammer. Maar ja, goed, we konden ze gewoon net een halen en weer opzetten. Want dat weer haal je met van het feest? Ja, het feest gaat gewoon erop. Dat staat op de pijl boven. Ja, we zijn hier op een reden klaver in de wedstrijd en we binnen bij onze eigen boetenbioscoop. En draai je dan naar Chris Films? Ja, tuurlijk draaien we Chris Films. Succes, want dat is het thema van zelfs. Ja, het thema is Chris, dus we gaan van Jan al een mooie animatiefilm voor de band draaien en nu doen we nog even een film voor de ouderen. We zijn in Gariep aangekomen en je hebt een best wel grote kriesbeam. Ik zal even vragen waarom deze mooie kriesbeam hier staat. Dames, waar van jem is hier van de organisatie van deze allemachtig mooie kriesbeam? Ja, nou, wie al het draaien eigenlijk. Ja, dat ben ik met draaien. Waarom zit deze kriesbeam hier? Nou, we gaan eigenlijk elke jaar hier in Griep op dit Unicumplein een kriesbeam staan. En hoe gaat het ook nou? Daar staat er al aardig wat in? Ja, er hing een heel soort ballen al in de kriesbeam. Maar een soort weensken voor, waar weet, voor het dorp of voor de mensen. Dat weten we natuurlijk nog net, want we gaan ze wel net eruit halen. Maar we zijn heel benieuwd wat het opbrengt. Wat wil je hem ermee bereiken? Nou ja, gewoon om te weten wat er speelt in het dorp. Wat de behoefte aan is, wat de mensen willen, wat ze zin aan hebben, wat ze wensen voor het dorp. Wat wens je hem zelf van Gariep? Hij hem er zelf al wat in van hem er wat in hangt? Wie waar mag ik dan wezen? We hadden nog niks. Mag deze kant op? Ja, we hadden nog niks in. Maar ja, Ring-Jan die zou hier aansneven komen. Die had een hele mooie wens. Ring-Jan, kom er maar bij. Goeie. Volgens mij had toen een hele mooie wens. Nou, ik denk dat een wens werd het grootste deel van het dorp wat we had is een multifunctioneel centrum. Ja. Waar maakt het niet net zo vol uit, maar een heel mooi iets werd de korfbal wat on had, de voetbal, squallen, neem maar op. En ik denk dat dat wel iets heel moois is voor het dorp, dat dat wel winning houdt. Waarom moesten we hier naar Broeksterwater komen? Nou, ik bedoel, die jongens die hadden als moordruk gewoon van eind november. En ik bedoel, nou ja, het resultaat dat juist. En die ben al meer dan een maand bezig geweest, dacht ik. En daarom is het mooi toch? Ik bedoel, die lucht dat is schitterend. Wie vindt mij al mooi? Zelfs de hoentjes? De hoen, ja. De hoen hadden krijgt die jas om die. Dus die ben ik helemaal klaar voor de Christ. Ja. Hij jou ik een kriesgedachte, hij jou zin in de Christ? Zeker, Christ is bij mooie familiedagen. Ik bedoel, hartstikke gezellig. En ik bedoel, laat nee, dat had er al niet bij. Die had erbij en dat is mooi mijn waar. Vooral in deze donkere dagen. Ik bedoel, de wereld is, er zijn vreemd genoeg dingen op de wereld. Dus een beetje het lichtje er wat bij. Wat willen meidje, hartstikke mooi. Ja. Wat binnen de plan? Ja, wat binnen de plan? Nou ja, dat is het wel. Bier drinken en olieballen jagen. Olieballen, nou en morgen hebben we daar het verstijn. Ja, voor World Service. Ik bedoel, morgen hebben we hier al een keer muzikant. Dus jong, nou dat is echt prachtig.
heel erg bedankt voor het zien. Uw namen van RTV NOF wensen we je hele noffelijke kriesdagen en het allerbeste in 2026.